Hoi, ik ben Thomasing Beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Als je deze video interessant vindt, geef een duim. Heb je nog geen abonnement? Abonneer je dan op dit kanaal en druk dan ook op het belletje. Krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ik ga het hebben over de Krimbrug. Ik heb in een eerdere video gezegd dat Oekraïne nu bezig is met het voorbereiden van de aanval op de Krimbrug. En ik kreeg van iemand een inhoudelijk heel juiste reactie dat hij aangaf, ja, maar ik denk niet dat ze hem willen vernietigen. Nou, ik denk dat dat een punt is waar die persoon gelijk in heeft. Oekraïne wil de brug namelijk, wat mij betreft, wel beschadigen en de spoorbrug vernietigen. Er is namelijk een reden dat je hem niet helemaal wil vernietigen. En die reden die staat beschreven in dit boekje, The Art of War van Sun Tzu. En The Art of War, het is een Chinese generaal die zijn strategie ooit opgeschreven heeft. Of die dat zelf heeft gedaan of iemand anders heeft dat gedaan, dat zal nooit blijken. Maar in ieder geval is er een hele slimme strategie, heeft hij gebruikt. En daarmee heeft hij al zijn vijanden weten te verslaan. En wat die man deed, was zijn vijand bekijken en altijd een gouden brug voor zijn vijand creëren waarmee de vijand kon ontsnappen. Want dan hoef je geen strijd te voeren als die zelf weggaat. Nou, dat is die Krimbrug eigenlijk ook. Maar waarom dan vernietigen van de spoorbrug en het beschadigen van de rijbanen? De reden is heel simpel. De spoorbrug, daar wordt enorm veel materiaal mee aangevoerd. Dat moet stoppen. En de rijbanen, die zijn nu heel breed. Daar zou je dus met heel veel overheen kunnen gaan. Dat moet ook verminderd worden. Nou, die spoorbrug heeft nog een reden dat je die wil vernietigen. Stel je voor dat het je inderdaad lukt dat die Russen weg willen. Dan moet je ze natuurlijk laten ontsnappen. Maar dan zonder dat ze het materiaal mee kunnen nemen. Want je wil dat materiaal, wil je of dat ze het zelf vernietigen, of dat ze het achterlaten. Dus die spoorbrug moet vanwege twee redenen vernietigd worden. Dan de weg, die bredere weg, ja, die moet gewoon goed beschadigd worden, zodat ze ook daar maar alleen maar of lopend, fietsend of met auto's overheen kunnen. Maar geen vrachtwagens, want dan nemen ze alle spullen mee. Dus wat dat betreft is het dus wel van belang dat die brug goed geraakt wordt. Op meerdere plekken, zodanig dat een herstel niet meer mogelijk is. Maar dat dus ook de aanvoer van materiaal, zware wapens, voedsel, water, dat niet meer mogelijk is via die brug. En dat de Russen dat dan met boten moeten doen. Ja, die boten zijn ook kwetsbaar tegenwoordig. Dus dat speelt wel mee. Dan denken we, oké, dan moeten we wel rekening houden dat dat de bedoeling is. Maar hoe zie ik dat dan, hoe ze dat gaan doen? Nou, eigenlijk deze week is al gebeurd dat Oekraïne heeft een aanval uitgevoerd op een luchtmachtbasis. En daar hebben ze meerdere S-300 en S-400 luchtafweersystemen geraakt. 4, mogelijk 5 van die systemen in één keer vernietigd. Nou, dat is dus echt de bedoeling om dat zo te doen. Omdat die paraplu over de Krim, die luchtafweerparaplu, die moet dus vernietigd worden. Maar het moet de Russen ook onmogelijk worden om nieuwe aan te voeren. Nou, ze hebben er maar een beperkt aantal, dus dat is al het eerste. En het tweede is natuurlijk van, ja, als je ze ergens anders vandaan haalt, dan valt daar dus een gat. Nou, Oekraïne wil dus met name dat de Krim, dat een gat daar valt, want die willen dat hun wapens de Krim bereiken. En niet alleen maar om die Krimbrug te raken, laat dat duidelijk zijn, maar ook alle havens die er zijn, met name Sebastopol uiteraard, maar ook alle luchtmachtbasissen. En natuurlijk de legerbarakken en dergelijke, waar die Russische soldaten verblijven. Nou, we zien dus nu dat Oekraïne daar heel erg goed werk doet. We zien tegelijk dat Rusland in Oekraïne natuurlijk aan het oosten velden veroverd, dat is duidelijk, en in het noorden Kharkiv zwaar raakt. En wat Rusland daar wil doen, is eigenlijk Kharkiv een soort van Aleppo maken. En Aleppo in Syrië is gewoon compleet vernietigd door de Russen. En dat willen ze nu in Kharkiv ook doen. En de wereld staat dat nog steeds toe. En dat is het gekke, dat we dat maar zo laten gebeuren. Ja, op het moment dat een Iran Israël aanvalt, dan is iedereen er om ze daar te beschermen. Maar we zien nu dat een miljoenenstad
eigenlijk vernietigd gaat worden door de Russen. Dat wordt aangekondigd. Dat is, en we doen daar niks tegen. Dat is echt opmerkelijk dat we die oorlogsmisdaad maar zo toestaan. Nou, we zien nu wel een beetje dat er beweging komt dat Oekraïne wat meer luchtafweer gaat krijgen. Maar ja, dat is maar mondjesmaat en dat gaat nog maanden duren. Als iedere dag Rusland die drones en raketten op Kharkiv blijft afschieten, dan blijft er van die stad toch bijzonder weinig over. En het is allemaal bijzonder kwetsbaar. Dus het is diep triest dat we dat toelaten, dat Rusland dit zomaar mag doen met haar buurland en dat ze die ruimte dus in feite krijgt. Als het een beetje mee zit, gaat er zaterdag in Amerika besloten worden wat er met hulp gaat gebeuren. Er lijkt beweging te zijn bij de Republikeinen en dat komt dan toch wel omdat de bevolking duidelijk maakt dat er hulp moet komen. Als de Republikeinen dit tegenhouden, als die hulp er niet komt, dan wordt de kans dat ze in november volledig weggevaagd worden met verkiezingen alleen maar groter. En ja, het blijft natuurlijk een discussie, heeft Trump een kans om president te worden? Ja, hij heeft een kans, maar ik acht die kans wel heel klein en ze wordt steeds kleiner, omdat de momenten die Trump pakt om zich te laten horen, die verknalt hij behoorlijk en hij begint toch behoorlijk van de wap te raken. En zijn fans zien dat niet, willen dat gewoon ook niet zien, maar hij is toch behoorlijk ver heen. Biden is oud, dat is waar, maar is toch wel veel beter bij de pinken. Maar die man staat er al tientallen jaren onbekend dat hij af en toe van die vreselijke blunders maakt. En ja, dat waren blunders die hem tot voor kort, hè, tot 4 jaar geleden, eigenlijk ongeschikt maakte als president, omdat hij iedere keer weer, net als het toe kwam, dan had hij weer zo'n blunder. Hij is nu toch president geworden, maar dan af en toe dan zit hij er nog zo enorm naast. Het zit in die man en dat is dan niet anders. Maar dat wordt nu door de Trump-fans, wow, hij is seniel. Dat is het niet. Hij is wel oud, maar dat is Trump ook. Maar hij is bij de pinken, maar af en toe dan zit hij er gewoon helemaal naast. En ja, wie gebeurt het niet dat je af en toe eens vreselijk vergist? Mij overkomt het ook wel eens. Dat wil niet zeggen dat ik dan compleet seniel ben. Maar ja, je vergist je af en toe eens en dan zit je er even naast. Degene die dat niet heeft, die moet maar ernstig gaan kijken of het wel goed met hem gaat. Want dan ben je het blijkbaar al vergeten. En ook dat is natuurlijk wel vervelend voor je. Goed, maar even, dat is even kort over met name Oekraïne. Het ziet er naar uit dat er dus wel hulp gaat komen. Dat zou het hele verhaal voor de zomer echt enorm kunnen veranderen. Maar er is wel een enorme als. We gaan dat zien. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Dan krijg je een notificatie als ik de volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Als dat om een of andere reden niet lukt, mail me dan op tom@lossing.nl. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe.